en wees gegroet. Mogen we bidden samen. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. wees gegroet Maria, Vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. En Heer onze God, hier bidden wij voor allen die ons zijn voorgegaan, aan wie wij veel dank verschuldigd zijn. En we willen bidden, Heer, geef alle overledenen de eeuwige rust en het eeuwige licht verlichte hen, dat zij mogen rusten in vrede. Amen. En dat wij ons gezegend mogen weten in de nagedachtenis en de gedachtenis van onze overledenen. Want pas als we gaan vergeten en niet meer herinneren, dan worden we de gevangenen van onze eigen driften. Zolang als we ons herinneren en gedenken, zijn we mensen. En wel met de zegen van u, de Almachtig Barmhartige, die is Vader, Zoon en Heilige Geest. Amen. En de harmonie gaat spelen en wij gaan de graven zegenen hier. En u bent uitgenodigd om de lichten naar de graven te brengen van uw dierbaren. Amen. Echt.